Goedemiddag. De PVV in Friesland kan hem net vinden in de toon die het haar leider Geert Wilders onslacht in de Tweede Kamer. Juster gong Wilders nevens een soort politici hoe de schreef. Ja, ik doe eens normaal, man. Wat ach. Ja, doe eens normaal, man. Dat is de... Ja. Lekker zelf normaal. Ook de eigen Frieske achterban van Wilders had hem steurt onder de toon van de PVV-leider. Persoonlijk soort tussenstijl van de PV Friesland net wezen. De mensen bijvoorbeeld hier in Friesland die maken zich zorgen over houden ze een baan vol, kiezen de zorgkosten wel betalen of de vakantie of de reparatie van de auto. En we gaan het juist erover, doe maar even normaal. Of ook een hondje, poedelhondje, weet net. Het is de taal van de gewone man van de stritten, dat zei Wilders de roer. Maar wat vindt de man van de stritten zelfs van? Doe even normaal, man. Dat is echt erg, man. Dat is toch niet normaal? Die kan je gewoon netjes behandelen. Er komt wel een beetje leven in de brouwerij zo natuurlijk. Maar het is wel een beetje om sport. Ik dacht, oh Wilders, ik denk, jongen, je verliest wel stemmen mij. Ja, dat vind ik net echt normaal. Dat vind ik net kind eigenlijk, dat jij het net zei. Ja, het is fatsoenlijk houden niet, dat er niks verkeerd zei. Alleen wat een andere benaming. Zie je dat hij hem nou voor idioot uitmaakt, dan had het wat anders geweest. Maar je moet er de lol van in, zie je niet. Een mooie affiche voor de derde ronde van de beker in Friesland. Sportclub Heerenveen neemt het in eigen stadion op zijn Harkemasse Boys. Van gewoon spelers van de boys komt een dream uit. Justin wie de lotting, live op televisie. En dus zitten spelers en supporters de plat voor in de kantine. De spanning hield dit verderop. De climax zit onder eind. Er zijn nog 2 clubs oer. En dan wordt het duidelijk. Harkemasse Boys gaat op bezitte bij Heerenveen. Alsof ze de beker al hebben. Ze barst het feest los. Het is schitterend. Het is voor het publiek. Het is Friesland. Iedereen kan mee. Voor mij is het nog fantastisch. Ik heb er gespeeld. Nou ja. Een keer een seizoenkaart Nieuw-Noord en dan maak ik eindelijk de hennen. En dat is echt, ja, het is wel echt leuk. We hadden er al zin in. Sociale werkvoorziening Caparis met vast inkrimpen van de 2400 werknemers met het er 1600 voort. Dat staat in het rapport dat makke is toch de 8 gemeenten die het met Caparis gewerken. De inkrimping budget net dat er mensen dienen krijgen. Er wordt naar oren oplossing gezocht. De gemeenten willen ook onderzoeken hoe de sociale werkvoorziening financieel zoen werken in. Op dit stuit draait Caparis met verlies. Er is geen gasvoen in de groen bij Waaksens. Vermiljen had 6 weken lang proefbaringsdienst bij het dorp, maar niet ontdutsen. Dwarpsbelang is blied met nijs. Omwenners wien benauwd voor Boeim Delgong als er naar gas boaren worden zoeken. De put is nog net dichtmaken. De gegevens worden eerst nog verder onderzocht. Er komen in Friesland 2 nieuwe geheime opvangplakken bij voor famkes die het slachtoffer worden binnen van loverboys en van geweld troch erewraak. Maar het tekwad aan opvangplakken is daarmee nog net oplost. In Friesland komt een tredde Asja, de naam van opvanghuizen van femmen die troch loverboys exploiteerd binnen in de prostitutie. En er komt een tweede Zahir. Dat is opvang van femmen die te krijgen hebben met ere-relateerd geweld of de dreiging daarvan. Een opvanghuis heeft plak voor 8 famkes en dat is nog lang genoeg. Er is een hele soort vraag naar het ronde hier. Hebben we alleen nog al 50 famkes net kunnen plaatsen. En over de jaren hebben dat ik steeds in kaart gebracht en geregistreerd. En dat weer maar al weer dat zo'n bijna 200 meiden die we net konden plaatsen. Er binnen nota nog maar 3 sokkenhuizen in ons land van dit soort slachtoffers. De Frieske rolstoelbasketballers Jelmer Kleefstra en Is Branders van Popta binnen in de besnijing van een internationaal Paralympisch jeugdkamp dit weekend in Amsterdam. Jongeren met een lichamelijke handicap strijden hier om ambassadeur van de handicaptensport te worden, zei ik de beide Friezen. Het leek me heel leuk om bij een top te zitten van niks sporten. Dat leek me heel leuk. En nou ja, sport is heel erg leuk. Dus ik wil het iedereen aan niks sporten. Nou, omdat het me leuk leek om bij hen te motiveren om te rolstoelbasketballen. Of een andere gehandicapte sport, want als ze een ongeluk of zo gewoon dat ze toch nog wat kennen met die handicap. Er binnen 9 Nederlandse deelnemers, zowat de helft mooi ambassadeur worden.
En binnen we trouwens de waarsverwachting. Als de zinnenjoen er is, dan kwalt het gauw hoor. Komende nacht wordt het zo'n gratis 9. Er is kans op mist. En morgen wordt een dag met een soort zinnen. Dus die net een soort wind is maximaal 20 graden. Een mooie naaisimmerdag dus. En ons hier het nijs in het kwad. Aanstom 6 uur het langere bulletin. Graag. Tot dan.